De 21-jarige Hessel Hansma van Burgum rint voor de 8e keer de Nijmeegse Vierdaagse. En dat voor een goed doel. Hansma had een erfelijke nierziekte en dit kwam in 2020 onder het lucht. Doet zijn nierfunctie nog maar 100% weer. Maar ook in die periode roener de Fjouwerdaagse. Ja, het verschil is dat de eerste jaren had ik geen les. De laatste keer dat ik hem in Nijmegen rond, kwam ik tot de ontdekking dat ik een hele grote moeite hier, dat ik heel slecht herstelde. En als je dan transplanteerd bent, dus toen ik in 22 opnieuw begon met rennen, toen was het van jongens, dit is een verademing. Ik heb weer een goede nierfunctie en alles gaat perfect. De Burgumer rint in het totaal 120 kilometer voor de Nierstichting. Ik ga een pagina maken met het doel dat men daar op doneren kan. En ik heb in eerste instantie een streefbedrag van zo'n €150. Nou, dat is samen binnen, dus toen ga ik het maar verdubbelen. Dus mijn streefbedrag is nu €1500. Maar al die kilometers kuieren is voor Hansma geen probleem. Benammen in een mooie omjouwing rint er graag. Juist rond ik 30 kilometer om Burgum maar heen en dan op een gegeven moment dacht ik van hé, wat is dit voor mooi vogeltje wat ik hier. En ik ga een app op mijn telefoon wedstrijd op Sjenkist, dan wie een kleine karakiet en even later zeg ik een bunzing over de dik stoten en dan denk ik van ja, dat zijn de prachtige dingen die opvallen als je op een rustige manier trots landschap rist. En wat er al je mij gaat naar Nijmegen? Nou, in eerste instantie om bekend te maken dat ik uit Friesland kom, ga ik een Fries vlagje jongen. Er zit een badge jongen, waar men onderwijs doneren kan. Want je komt daar terug het shirt en dit kom je in gesprek met medelopers. En die zeggen misschien, hé, wat een goed doel, dat wil ik. Nou, er zit natuurlijk water in, want het is goed om te drinken. Nou, en nu er, en daar heb je eten en drinken in.